In Friesland binnen prachtige boetenplaatsen te vinden. Ze weerspiegelen de grutske geschiedenis van de provincie. Er is een heel soort moois te zien. In de gebouwen lieken goed als in de tuinen en parken. De eigenaars, haar maaiwerkers en de vrijwilligers onderhouden deze bijzondere pronkjes, maar een soort leefde voor de toekomst. Welkom op Dekemastaten. Mijn naam is Wim Hoogendam, ik ben hier de tuinbaas. En van oudsher waren er op dit soort buitenplaatsen tuinbazen. Het onderhoud van een historische boetenplaats is duur. Dat is op Dekemastaten, dat Wim en zijn vrouw Jacomine, de beheerders van binnen, net oors. Daarom wordt er van alles betocht om jil te vertjeien. Zij jouwen ze bij gelijks roenleerdings. In het verliezen hier een boetenplaats op zijn meest 5 tuinman in dienst. Maar dat is al lang net meer te betellen. Ik ben hier de tuinbaas, zoals dat heet. Dat betekende in het verleden aansturen van knechten, van tuinmannen. En die zijn er natuurlijk niet meer en er is ook geen geld voor. Dus we werken hier met een hele grote groep vrijwilligers. Dus het hele tuinonderhoud wordt eigenlijk door mij met een groep van ongeveer 25 vrijwilligers gedaan. Maar al met al is die hulp heel erg welkom, want dan kunnen we de tuin ook zo houden zoals die nu is. Echt zoals het hoort eigenlijk. Zullen we even een stukje verder lopen? Dit is ook wel een leuk appeltje. Die heet in het Fries Reerde Joop, rode Joop. In het Nederlands een rode tulpappel. Kijk, en die heet rode tulpappel omdat hij met een beetje fantasie op een tulp lijkt. Het is ook een heel oud ras. Dat is al in 1700 was dat al bekend in Friesland. Niet dat de boompjes zo oud zijn natuurlijk. Een historische boetenplaats had net alleen nog een haardgebouw. Daar binnen ik allerhande bijgebouwen. En vaak jaren er nog monumentale boerenplaatsen bij. Al met al zijn hier dus 4 gebouwen en een heel grote tuin. En het hele geheel is Rijksmonument. Dus al met al kost het onderhoud veel. Er zijn deels subsidies, deels krijgen we geld van het Oldburgerweeshuis wat ons subsidieert. En voor de rest moet het dus komen uit bezoekers, verkoop van sap, van jammetjes, van bruiloften, dineetjes. Dat vult aan, zeg maar. Maar als je zonder subsidies en zonder Oldburgerweeshuis steun dit in stand zou moeten houden, dan is dat bijna onmogelijk. Of je moet dus ontzettend veel festivals en fairs en van alles en nog wat uit de kast trekken om inkomsten te genereren. Maar dan ziet het er heel anders uit. Elke boetenplaats beziekt op zijn eigen manier jil te vertjeien van de hege kosten van onderhoud. Ze had Martena Staten van een pad van het gebied een natuurcamping maken. Lindestein is een revalidageoorde worden. In de Bos den Jonken is voor de patiënten zelfs een speciaal rolstoelpaard online. Vogelsang Staten, met zijn monumentaal hoes en historisch park, is als museum open voor publiek. En op Dekemastaten jouwen ze dus roenleerdings, troch het hoes en de tuin. Hier hebben we een leifruitmuur. Leifruit, dat betekent fruit wat geleid wordt. En dat deed men om hele mooie vruchten te krijgen, omdat de muur houdt de warmte heel lang vast en daardoor groeit het fruit beter, omdat het 's nachts ook warmer is. Hier is de boomgaard, staan peren en appels en allemaal oude rassen. Zo had men dat vroeger ook. En waarom is het gras hier zo hoog? Het gras laten we doorgroeien. Dat maaien we maar een paar keer per jaar. En dat is heel goed voor allerlei insecten. En dan denk je, ja, in een boomgaard wil je juist geen insecten hebben. Maar er zijn natuurlijk ook allerlei nuttige insecten die dan daar ook weer een plekje vinden. Dan maaien we expres een baantje eromheen en een graspad erdoorheen. Zodat eigenlijk iedereen wel snapt van nou, het is de bedoeling. Landgoed Bosoord is van de familie van IJzinga. De ouden van de Sint-Wurdige eigenaar, Tjalling van IJzinga, wennen daar op hege leeftijd. En hij zelfs ik ont er voortgeer om te studeren. Het huis is nog net zo lang lien restaureren, maar er wennen geen ier meer. Het had een oren functie kregen.
Oh, leuk. Nog mooie foto's van Heite Mem. Die hij hier maar heel soort willen 44 hier wennen. Toen Uspaak in 63 verstoren is, hebben Heite Mem dit huis helemaal opknapt en in water maken met badkamers en alles. Want dat wilde net omdat mijn paak, die had je nooit wennen. Dus het huis had wel 34 hier zonder vaste bewoners west ze weer je wel in de vakanties en zo. Maar in 68 ben wij hier komen te weien en in de Santig hier in Kamerkeer dus vrij geregeld met mijn vriend in het Greens wat ik studeren ha. En had mij met die tierengast vrij en ja, dat het nog altijd wel een weerklank bij de vriend dat ze zegt het wel zo leuk bij je. En ik ben hier zelfs dus net weien gaan omdat ik op de boerderij vlakbij weien. En daar bloek ik weien, want mijn vrouw en ik hebben wat beste boer. En dat past net bij dit huis. Plus dat dit huis heb ik dus van Heite Mem oornemen kennen. Maar dat wie mij te duur om hier zelfs weien te gaan. En toen heb ik er dus de B&B van maken wat het nou is. En we zijn wel op het skik dat we het dienen hadden. Dat we toch in stand houden kunnen, want dat je natuurlijk wel bij het familiebezit. Maar dat het ik zichzelf betelt, dat is het idee van dat B&B. Want ja, je kent net alles natuurlijk en dat hoeft ik net. Om alles betelje te kennen is op het Langwoord, Njonkenenbert en Brochtje ik een golfbaan kwam en een recreatiepark. Age IP, de laatste eigenaar van Vijversburg, liet in zijn testament opnemen dat zijn nalatenschap weer onder de boetenpleats in een stichting komen moest. De hoofdtaak van de stichting is armoedezorg. En mij daarbij de taak om een huis te bouwen met 20 woningen. En die 20 woningen zijn bestemd voor de meest armlastige echtparen uit de nabije omjouwing. En ze kregen daarbij gratis huisvesting, ze kregen een uitkering. En de jongen kregen ze ook de beschikking hierover een van deze volkstuintjes, opdat ze ook voorzien konden in hun eigen levensonderhoud. Ja, op een gegeven moment is het loslitten, met name na de Tweede Wereldoorlog. Toen waren eigenlijk alles oors. En het wie echt niet meer nodig, want de regering nam die taak oor. Met de woningwet van Drees en het sociale vangnet. En dat wie echt maar goed dat baarde, want wij konden dat echt niet meer betalen. Dus de woningen die hebben we nog steeds gewoon in ons eigendom. En die worden nou niet meer gratis ter beschikking gesteld, maar die verhieren we nou. Mensen kunnen hun inschrijven op de wachtlijst en op het moment dat er een huisje vrijkomt, dan zoeken wij naar sociale noodzaak en de sociale binding. Dus komt dan hier uit de buurt wij en met name naar de sociale noodzaak, dat is toch wel de grootste factor om zo'n huisje te krijgen. Maar de verhier van de hofkes koer de stichting een deel van de kosten van onderhoud van de boetenpleats betelje. En dan ben er ik nog de pachtpleetsen die geld opsmieten. Maar het is lang net genoeg om het onderhoud van het historische huis en de tuin betelje te kennen. De stichting had daarom Nijenstick een park erbij ontwerpen litten. We hadden dus wel hoofdbronnen van inkomsten, dus de pacht en de hierinkomsten. Maar die zijn bij lange na net genoeg. Dus toen op een gegeven moment kwamen we op een keerpunt van hoe kunnen wij ons voortbestaan garanderen. En daarbij hadden wij eigenlijk nieuwe inkomsten nodig. En met name ook de uitbreiding van het park. En dat jouwt dus ook weer nieuwe inkomsten, zoals de intreheffing. En dan jonken ik het verhier van de gebouwen, de theesalon. En dat wie ook een van de grote wensen van de mensen. Je hebt een prachtig mooi rijksmonument. Het is een schoflang verboden toegang geweest. Nou, dat kunnen we nou weer hier bestellen van de mensen. En na een fijne wandeling in het park genieten van een kopje koffie in de villa. Het valt net ta om genoeg geld te verdienen om het onderhoud van een boetenpleats bekostigje te kennen. Maar het werkje en allerhande subsidies slag het dat correct. Of het in de toekomst ik slag het, is nog maar de vraag. Geen enkele boetenpleats zou bestaan kunnen zonder al die vrijwilligers die het mij helpen. In de volgende aflevering zeggen we hoe belangrijk die binnen.